minister-president heeft gevraagd voor support van de marinierskazerne. We hebben gekeken wat we kunnen doen. U heeft net al aangegeven, het is verlofperiode. Belofte is gedaan om met in ieder geval een handvol mensen te komen en dat gaan we waarmaken, zelfs meer dan dat. En wij vinden het belangrijk ook omdat we wonen en werken op dit eiland, om gezamenlijk met de gemeenschap bij te dragen aan de onderhoud. Uiteindelijk is het de verantwoording van iedereen op dit eiland en om het zelf te doen. Maar we willen een zetje in de goede richting geven en onze steentje bijdragen. Ja, in ieder geval voor het onderhoud voor dit gedeelte. Dus dat doen we graag. De area aqui de Mabon tem parque Hopi Bonita, banda de complejo de Casang de Mabon e tem cancha de salvoetbal, tem veld de baseball, tem Hopi facilidade deportiva que não, pero tour está decaí, a deteriorar, não há manutenção durante o último ano e PCI não pode usar lamentavelmente e a não sei não junto com o comandante Buis de nossa Marina Caserna para mirar com o projeto aqui para o World Cargar. Nós temos compromisso de WAP, Associação de Contratistas de Aruba, que também se conhece bij Bijuda, specificamente de area aqui e a nossa raia também. Ik zal verder in het Nederlands zeggen, hebben wij ook de medewerking gekregen van de marinebasis op Aruba. De commandant is zelf komen kijken van wat de uitdaging is en hoe de marinebasis, alhoewel ze met vakantie zijn er nog wat mensen binnen de camp die kunnen helpen.